week in Lembourgeois. Jumping Indoor Maastricht, een combinatie van sport, economie en maatschappelijke doelen. De afgelopen editie van Jumping Indoor Maastricht in het MEC was in een hernieuwde opzet een toonbeeld van hoe sport, economie en maatschappelijke doelen samen kunnen gaan. Gym is niet alleen een uithangbord van de paardensport, het geeft ook de economische impact van deze branche weer. Maar laten we niet vergeten, er zijn in Limburg meer dan 35.000 paarden. Er zijn in Limburg meer dan 2000 bedrijven die bezig zijn met paarden. Er zitten duizenden mensen qua werkgelegenheid. Dus een geweldige bijdrage aan het bruto nationaal product. Dus ook economisch is het heel belangrijk. En wat mooi is, dat wij hier in deze regio top-evenementen hebben, zoals bijvoorbeeld in Chio, ook in Aken. Maar dat in ieder geval zeg maar in deze regio, in Europa, dit gezien wordt als de hotspot om paarden in ieder geval zeg maar in de winterperiode te laten rusten. Dus er zijn heel veel ruiters die hun paarden in deze regio in ieder geval brengen en hier worden die onderhouden. Of in ieder geval verzorgd, of in ieder geval zeg maar ook medisch bekeken en geopereerd of wat dan ook. Kortom, het is een industrie die in deze regio in ieder geval bloeit en waar we in ieder geval dus heel trots op mogen zijn als Limburgers. En dat is ook weer dat thema van dat paard, het naar buiten brengen van Jim met deze paarden naar die instellingen om maatschappelijk te zorgen in ieder geval, zeg maar, dat die mensen in ieder geval voelen en zien wat die paardensportwereld, maar eigenlijk de paardenwereld, kan betekenen voor een regio. U moet hier met een goed gevoel staan om na 3 jaar weer terug in het MEC de paarden zien rond te lopen. Heerlijk hè. 3 jaar geen gym gehad en nu eindelijk weer gym en ja, terug in het MEC. Ja, ik heb zelfs de eerste stap meegemaakt in 1988 hier en het is fantastisch om weer paarden te hebben in het MEC. Het ruikt heerlijk, de mensen komen weer, je hoort de muziek weer. Het is, ja, mijn hart bloeit op. Altijd heb ik nog wensen, maar we moeten gewoon heel tevreden zijn dat we weer terug zijn. Dat we een heel mooi deelnemersveld hebben. Fantastische namen hier aan de start en ja, verder groeien zo. Verder groeien, u bent nooit tevreden zegt u, want ambitie ligt er om naar 5 sterren te gaan? Ja, ik zit nu heel lang in dit vak, ik kan niks anders, concours organiseren. Maar als je na een concours, aan het eind van het concours, geen wensen hebt voor de toekomst, dan is je concours dood, zeg ik altijd. Je moet altijd verbeteringswensen hebben, vooruit, stappen vooruit willen en dat willen we ook, iedereen weet het. Ons grote doel is om 5 sterren te worden. We hopen het volgend jaar echt te halen. En dat is niet makkelijk, het is een kwestie van centen natuurlijk weer. Maar je moet verder ambities hebben, anders is het niet goed in je leven. Is wel haalbaar in deze regio in de provincie Limburg, denkt u? Het moet haalbaar zijn, maar we weten ook wat op het moment aan de hand is in de wereld. Ja, wie had kunnen denken dat we meer dan 2 euro voor een liter diesel betalen. Het is de wereld is gek en we merken het ook, alles in opbouw. Alle mensen die hier opbouwen, alles doen, die krijgen ook, ja, de prijzen moeten omhoog. Dus we zijn weer verrast door alles wat er op het moment in de wereld gebeurt. Nou, we hopen dat de wereld weer normaal wordt en dat we weer normaal kunnen plannen. En dat de bedrijven ook gezond verder kunnen. We kunnen niet zonder bedrijfsleven. En dat we verder gaan en weer verder kunnen groeien. Ik hoor mede-organisator Frank Kemperman ook in de pers zeggen van liefst volgend jaar naar een 5-sterren jumping. Ja, dat is het hoogste niveau, is nog aantrekkelijker. Alleen daarvoor moet bijvoorbeeld alleen het prijzengeld al verdubbeld worden. Ja. En daarvoor moet geld uit de markt gehaald worden. Is de markt er zo geïnteresseerd in of wordt dat een hele kluif? Kijk, enige ambitie is ons niet vreemd, hè? Dus we zoeken dat zeker in het bedrijfsleven. Maar we gaan ook zeker kijken of er consortia te vinden zijn. Of de overheid bereid is om mee te doen. Omdat we er juist, omdat het meer is dan alleen maar een paardenevenement. Hè? We zoeken die maatschappelijke verbinding. Maar we dragen natuurlijk ook enorm bij aan de beeldvorming van hoe wij ons als regio op de kaart willen zetten. Dus we gaan nog aan heel veel deuren kloppen. Het bedrijfsleven was vooral in het VIP-gedeelte te vinden, waar een aantal bekende koks zorgden voor een culinaire maaltijd. Dus een beetje behelpen, hè? Maar het gaat goed hier. Je bent niet alleen, jullie zijn met een gezelschap van koks hier? Ja, we zijn met Crossing Borders. Dus wij zijn met een aantal collega's hier aan het koken.
En iedereen maakt een gerechtje, een amuse en een dessertje. En het is ook voor een fantastisch gezelschap natuurlijk. Ja. En dat is dan voor het VIP-gedeelte hierboven? Ja, het is voor het VIP-gedeelte in de gym, ja. Met het uitschrijven van een wedstrijd om kunststofpaden te beschilderen, zorgde de organisatie ook voor meer maatschappelijke betrokkenheid. U staat naast het winnende paard. U was voorzitter van de jury en de jury was unaniem. Ja, we hebben ieder afzonderlijk onze keuze gemaakt. En we waren dus zonder dat we dat overlegd hadden, het meteen eens met elkaar. Dat zegt veel, hè? Het was de kleurrijk. Nou, we hadden een paar criteria. Het moet natuurlijk een beetje artistiek zijn, hè? En dat is dit paard. Daarnaast moet het ook een maatschappelijke uitstraling hebben, iets zeggen. Dit is gemaakt door het Glaashoes uit Maastricht. Dat zijn mensen met een beperking die zich uren en uren met heel veel mensen hebben ingezet om dit te maken. En dit zijn allemaal scheursels van schilderijen die ze nog in de voorraad hadden. Dus er is echt over nagedacht, dat wilden we. En daarnaast moest het ook recht doen aan het paard zelf. Als je een paard heel lelijk maakt, dan vonden we dat niet. Niet dat we dat gezien hebben, maar dat was ook een criterium. Ja, en toen was het gauw gekozen. Ja. Want hoe leuk vonden we het toch weer? Jullie zijn de winnaars. Ja, we zijn de winnaars. Hoe voelt dat? Echt chic. Wat kunnen jullie iets vertellen daarover? Hoe hebben jullie het gemaakt? We hebben van oude schilderijpapier die we niet gebruiken hebben. Die hebben we allemaal kapot gescheurd. En we hebben 20 mensen hebben dat allemaal gedaan. En hoe lang zijn jullie daarmee bezig geweest? Weken 3. Ja. Het was wel een heel mooie ervaring om het te doen. Ja. Proficiat. Ja, dankjewel.